Wat een verschil bij de aanroende dagen. Jawel, je hoort een meest beroende loft, dus een meest bewolkte dag. Dus zinnen bebeer het van de morgen nog wel even, bebeer het van de middag hier en daar eens even, maar nee hè. En dus hoe nog een vrij actief Rijngebied uw kant op komen vanuit het zuiden. En dan weet je nooit wat er van overblijft, maar ja, het is het wisselvallige waar voorlopig hè. En er kan deze man, en dat zal ik nog wel een mooie waarperiode aankomen, maar de komende weken is dit in het teken van wisselvallig waar. Joen en vannacht. Een meest beroende loft en betiden Rijn of lichte Rijn. En soms komen ze op tongen misschien wel. Maar er kom ik nog een paar droege perioden voor. Er kom ik nog een paar opklaringsvaar. De temperaturen 14 graden. De wind west-noordwest en die is zwak of matig. Maar die kan in het watergebied laten vannacht vrij krachtig worden. Morgen een dag met eerst bewolking, maar eerst komen ze bruin of soms een buiig karakter. Maar ik denk in de middag, dacht ik nog wel even de zinnen erbij. De temperaturen 18 of 19 graden en de wind uit het westen tot noordwesten die is zwak of matig, kan in het watergebied maar hier nog even vrij krachtig wezen. Dan terug naar het fruitsjoch. Manje, een dag met een buikje, maar verder is flink wat droeg waar en de zinnen er aardig bij. En tiesje en maasje, betiden Rijn, betiden buien en de zinnen had het die dagen dreig. De temperatuur niet, want die liggen die dagen om er bij de 16 of 17 graden heen. En dat is cool voor deze tijd van het jaar. We moeten manje maar weer even in het waarsjen.